Bonjour tout le monde. Au lieu de donner un cours live, je vais quand même expliquer le cours d'aujourd'hui. Vous allez devoir évidemment remplir le devoir pour aujourd'hui. In plaats van live les te geven, mensen, aangezien dat ik weinig reactie van jullie krijg, wordt dit gewoon wordt de les opgenomen, maar krijgen jullie een vervangtaak tegen vandaag. Jullie hebben daar zo net een mailtje voor gekregen. Jullie hebben tijd tot middernacht. Alors, de quoi s'agit-il aujourd'hui? Il s'agit donc d'un texte. Het gaat over begrijpend lezen met hoe dat jullie eigenlijk een tekst moeten analyseren en begrijpen. Donc, als jullie een tekst lezen, mensen, hebben jullie een titel, soms tussentitels en alinea's. Dit is een alinea 1, alinea 2, min of meer alinea 3, alinea 4. Dus 4 alinea's. Dat betekent dat ook per alinea een hoofdgedachte is. We gaan het gewoon een keer samen lezen. Sport d'hiver, bien prévenir les accidents des petits et des grands. Chaque année, vous êtes nombreux à profiter des sports d'hiver. Mais avant d'aller sur les pistes, quelques conseils sont nécessaires. Comment prévenir les accidents du ski? Prendre en compte sa condition physique. Le ski demande des efforts physiques intenses. Il faut donc bien manger et boire assez tout au long de la journée. Avant d'aller sur les pistes, prenez un petit déjeuner complet. Ne sautez pas le repas du déjeuner. Prévenir les accidents de ski. Respectez la priorité du skieur situé devant vous. Comment s'équiper? La fracture du poignet représentant un quart des accidents pour les personnes pratiquant le snowboard. Les protections de poignet sont plus que nécessaires. Pour les skieurs alpins, il est important de protéger les genoux, bien vérifier et régler ses fixations. Pour les enfants, prévoyez obligatoirement un casque, équipez-les également de protection pour les genoux et les coudes. Si vous voulez louer du matériel, vérifiez qu'il est en bon état. Alors, les enfants, il s'agit d'un tekst sur le sport d'hiver. Mensen, het gaat over sport, over wintersport, ski, snowboard, etc. Maar het gaat eigenlijk niet alleen maar over wintersport. Het gaat over de ongevallen, de ongelukken die gebeuren tijdens een wintersport. En wat de, laten we zeggen, raadgevingen zijn om zulke ongelukjes te vermijden. Daarover de tekst. Hoe ongelukken vermijden bij wintersport. En niet wintersport. Oké? In de eerste alinea staat er: Chaque année vous êtes nombreux à profiter des plaisirs des sports d'hiver, mais avant d'aller sur les pistes, quelques conseils sont nécessaires. Dus ieder jaar gaan mensen naar wintersport, maar een aantal raadgevingen zijn nodig, aangezien er een heel wat accidenten zijn. Prendre en compte sa condition physique. Je moet vooral rekening houden met je fysieke conditie. Le ski demande beaucoup d'efforts intenses. Het vraagt heel veel energie, dus het is belangrijk om geen ontbijt over te slaan of uw lunch over te slaan. Dat is tip 1. Dus alinea 1 is gelijk aan tip 1. Hoe ongelukken vermijden door een goede ontbijt te nemen. Tip 2, alinea 2. Respectez la priorité des skieurs situés devant vous. Zorg ervoor dat je genoeg afstand houdt met de skier voor jou. Tip 2. Tip 3, alinea 3. Comment s'équiper? La fracture du poignet représentant un quart des accidents pour les personnes pratiquant le snowboard, les protections de poignet sont plus que nécessaires. Dat betekent, mensen, dat jullie een polsbescherming nodig hebben. Waarom? Omdat de voorkomendste accident bij snowboard is mensen die hun pols verstuikt. Voor skiers, dus voor snowboard is het uw polsbeschermer. Voor de skier is het eerder kniebeschermers. En wat nog, een helm. Surtout pour les enfants. Équipez-les également de protection de genoux et de coudes. Dus voor skiers zowel helm als elleboog- en kniebeschermers. Daar gaat het om. Dus dit is de tekst die we net hebben geanalyseerd. Oké. Jullie hebben daar een kleine vok erbij. Dat is ook te kennen voor een toets of een examen. Laten we nu gaan naar het volgende bladzijde, page 99. Alors, qu'est-ce qui est écrit? Indiquez le titre.
Waar staat de titel? De titel is mensen, sport d'hiver, bien prévenir les accidents des petits et des grands. Wintersport, ongelukken vermijden bij zowel volwassenen als jongeren. Combien de paragraphes y a-t-il? Hoeveel paragrafen zijn er? 4 paragrafen. 4. Indique les mots clés dans chaque paragraphe. Onderstreep bij elk paragraaf namelijk de hoofdgedachte. Dus bij paragraaf 1, c'est conseil. Onderstreep conseil. Bij paragraaf 2 is de hoofdgedachte bien manger. Paragraaf 2, bien manger. Bij paragraaf 3, hoofdgedachte is respecter la priorité. Respecter la priorité. En bij paragraaf 4, hoofdgedachte is équiper de protection. Équiper les également de protection. Équiper les également de protection. Dat zijn de 4 hoofdgedachten. 4 hoofdgedachten, maar dat ook betekent dat het de 4 raadgevingen zijn om accidenten, ongelukken te vermijden. Alors, c'est la mise en page de quoi? D'un site web. C'est un site web. F, c'est quel type de document? C'est un article. Un article. Ok? 9, J. Indiquez ce que vous pouvez faire à mieux comprendre le texte. Wat kunnen jullie doen om beter teksten te begrijpen door juist de hoofdgedachten te onderstrepen? Net wat we gedaan hebben. Onderstrepen of fluoriseren. Alors, H. On parle de quoi? On parle de comment prévenir des accidents de sport d'hiver. On parle de comment prévenir des accidents de sport d'hiver. En dat staat ook in de titel. Sport d'hiver, bien prévenir les accidents des petits et des grands. Dus de derde optie. Ok. I. Comment prévenir les accidents de ski? Complétez les phrases à l'aide du texte. À l'aide du texte, dus wat hebben jullie daar nodig? We hebben dus een imperatief nodig. Dat was ons les van de vorige keer. Imperatief. Donc, un petit déjeuner complet. In de tekst staat, mensen, bij alinea of paragraaf 2, prenez un bon petit déjeuner. Dus ik ga even mijn Word open doen. Prenez un petit déjeuner complet. Prenez un petit déjeuner complet. Volgende. Le repas du déjeuner. Wat moet je zeker niet overslaan is uw lunch. Uw lunch moet je zeker niet overslaan. Dus is het antwoord daar. Ne sautez pas le repas du déjeuner. Staat ook in paragraaf 2. Ne sautez pas le petit déjeuner. Ok, la priorité du skieur située devant vous. Dat is paragraaf 3. Respectez la priorité du skieur devant vous. Et finalement, si vous louez du matériel, wat moet je doen? Nakijken, vérifier qu'il est en bon état. Kijk na of het ook wel in goede staat is. Oké. Dan nog eentje, de laatste. Ah nee, dat is I, hè. Donc ça c'est les réponses de I. Alors, ensuite J. We gaan overgaan naar hier. J, met de 2 afbeeldingen. Quels sont les bons gestes pour les enfants? Comment dit-on dans le texte? Hier geeft men 2 raadgevingen voor kinderen. Wat moeten kinderen dragen? Mensen een helm dragen en een
kniebeschermer. Staat in alinea of paragraaf 4. Donc, prévoyez un casque. Dat is bij de eerste afbeelding. En 2, c'est équiper les enfants de protection pour les genoux et les coudes. Dus zowel kniebeschermers als elleboogbeschermers. Oké? Dat is het antwoord bij afbeelding 1 en afbeelding 2. Voilà, mensen. Zo leest men een tekst in paragraaf. Oké? En voilà, pagina 100, mensen, hebben we in de les gezien. Dit hebben we in de les gezien, mensen, hoe dat je de imperatief vormt. Het zit een beetje vast. Page 100, dat hebben we gezien. Ja, het zit een beetje vast. Maar pagina 100 hebben we al gezien. En oefening 8 van pagina 100 zullen we bij de volgende les bekijken.